Voor ik naar Gent kwam, was ik zoekende achter iets dat ik niet wist of het bestond of niet. Ik was zoekende naar een soort vriendschapsband die veel meer was dan vriendschap, maar die ik nog nooit had ervaren. Soms deed dat wel veel zeer, niet wetende of iets bestaat of niet, maar er wel op zoek naar zijn. Dat is een enorm raar gevoel en een enorm pijnlijk gevoel. Ik ben een kledingstuk aan het maken dat geïnspireerd is op een modeshow van Berlijn, van een Berlijns merk. Uit tekenen haal ik enerzijds wel geluk, maar vooral in de zin van mezelf tegen te spreken van zo zie je wel dat je het wel kunt. Zie je wel dat je jezelf niet zo naar beneden moet halen. Tekenen wordt gebruikt in de psychiatrie, bij mij toch, als een soort van therapie. Vooral over zelfvertrouwen, dingen te doen, ook al denk je dat je ze niet kunt. Om daar dan mezelf over te zetten en dan wel aan de slag te gaan met tekenen. In juni heb ik een poging gedaan en dan hebben ze beslist van we gaan u laten opnemen. Dat was wel met mijn toestemming, het was geen gedwongen opname of zo. En sindsdien zit ik in de psychiatrie, dus ik zit nu 5 maanden in de psychiatrie. Buiten de therapie doe ik dan nog niet heel veel, ook omdat ik gewoon het zelfvertrouwen nog niet heb daarvoor. Ik ben mijn zelfvertrouwen verloren sowieso vroeger als kind, toen ik gepest werd. En dan ben ik naar Gent verhuisd en had ik een soort van... Ja, ik leefde echt op een roze wolk. Alles was goed hier in Gent, alles was geweldig. Maar op een gegeven moment komt de realiteit wel echt terug. En je komt echt van die roze wolk en dan besef je wel van zo... Shit, eigenlijk is mijn zelfvertrouwen super slecht eigenlijk. Dus dat is dan geëindigd in ik die in een soort van depressie ben gevallen. En dan toen ben ik aangerand geweest en dat was zo hartverscheurend en allesomvattend dat dat echt mij ten onder heeft gedaan. Ik ben toen maanden niet buiten geweest. Ik kwam niet meer uit mijn bed. Ik at amper. Ik dronk massa's. Depressief zijn was denk ik sowieso wel de reden dat ik een poging heb gedaan. Die avond zelf was ik, als ik mij niet vergis, kwam ik van mijn vrienden naar huis. Dus ik had eigenlijk in C een leuke avond gehad. Maar ik kon daar gewoon geen geluk meer uithalen. Ik kon daar geen voldoening meer uithalen. Dus dan heb ik besloten van ja, als het zo zit, dan hoeft het niet. Ik heb elke woensdagnamiddag heb ik vrij en mag ik dus naar huis gaan. Yay. Ik heb zelfs afgesproken met Emiel en we gaan samen koken, samen babbelen. Gewoon even genieten van mijn woensdagnamiddag. Emiel is de persoon die mij naar hier heeft gereden, naar de psychiatrie heeft gereden. Die heeft mij ook gepusht om in opname te gaan. Die is daar elke seconde van de weg, heeft hij naast mij gestaan. Die heeft mij echt op mijn worst gezien, ook op mijn best, maar ook echt op mijn worst. Waar dan misschien andere normale vriendschappen zouden afhaken, is die wel gebleven. Allee, dat gaat gewoon, ik kon het zo doen. Emiel en ik hebben elkaar ontmoet. Hoeveel jaar geleden is dat? 4. 4 jaar geleden. Op Instagram. Of Tinder. We denken Tinder of Instagram, we weten het niet zeker. Ik denk Tinder en dan op Instagram beginnen praten. Tinder en dan Instagram. We gaan daarvan uit. Ik zou ons omschrijven als moeder-dochter, maar ik denk jij ook.
Ja, sowieso. Ook gewoon omdat ik ben aangekomen in Gent. Ik had niemand. Het ging toen eigenlijk ook al niet zo super met mij. En dan heb jij mij een soort van onder je vleugels gepakt. Ja, echt zo'n beetje een soort van moederlijke rol aangenomen voor mij. Emiel heeft een wereld voor mij geopend door mij voor te stellen aan de queer community hier in Gent. Maar ook heeft hij mij leren mezelf openstellen voor zelfexploratie van gender en seksualiteit. Ik heb na mijn poging direct een mail gestuurd. Een mail sturen was denk ik op dat moment de beste keuze dat ik kon maken. Ook gewoon omdat Emiel zou niet geslapen hebben voordat hij 100% zeker wist dat ik nog een zonsopgang zou zien. Die zou alles gedaan hebben om daarvoor te zorgen. Dat ik ook boos was op mezelf. Sowieso. En teleurgesteld, dat ik dacht van, ik heb dat niet goed genoeg gedaan. Ja, en verdrietig ook, hè. Ik denk ook een deel van het schuldgevoel was wel dat ik soms dacht dat mijn schuld was. Ja? Ja. Dacht je dat echt? Ja, omdat ik dacht van misschien heb ik de wereld veel complexer gemaakt voor Harry dan het daarvoor was. Wow, dat wist ik Snap niet. je? Ja, ik snap uw gedachtegang wel, maar dat is... Ik wist niet dat jij daar zo over dacht. Surprise, surprise. Ja, dat komt wel binnen. Ja, dat dus, hè. Voilà. Nee. Ugh. Allee, bon, de guacamole. Chilipeper, hup. Als ik kleren maak, dan voelt het echt alsof ik iets goed aan het doen ben. Alsof ik aan iets heel productief en positief bezig ben. In mijn hoofd zeg ik nog super vaak tegen mezelf dat ik het niet kan. Dus om dan zo echt het bewijs te hebben van zo, je kunt het wel, dat voelt super goed. Wanneer ik ontslagen word uit de psychiatrie, wil ik super graag terug gaan werken. Ik ben echt een werkpaard. Dus om nu zo een hele lange periode zo niet te werken, is super raar voor mij. Dus ik hoop als ik uit de psychiatrie ben, dat ik iets van studies kan gaan doen. Dat nog altijd wel met mode te maken hebben natuurlijk. En dat op een gezonde manier kan combineren met een studentenjob. Sinds dat ik ben opgenomen ben ik zoveel sterker geworden mentaal. Ik voel dat ook bij mijzelf super hard, dat ik ook gewoon van persoon ben veranderd. Omdat door die zelfzekerheid dat je bouwt en door die tools dat je krijgt, gaat je zo anders om met situaties, waardoor dat je als persoon ook helemaal verandert. Ik denk dat met naar Gent te verhuizen heel mijn leven is veranderd. In de zin van de mensen dat ik zie meer liefde toelaten, op vlak van zelfvertrouwen ook. Eigenlijk is alles soort van veranderd met naar Gent te verhuizen. Kijk, juist zo'n man. Mij als kind omschrijven. U als moeder? You have some nerve in you, young woman. Ik ga even een geld terugmaken. Dat is echt een moeilijke vraag. Oh. Hoort je mij?